Het is een opvallend kunstwerk, de Timpel midden op het dik bij Marm. In 1993 waren het er del zetten om te vieren dat er 66 kilometer een dik verhegen wie. Zo'n tijd is er nauwelijks onderhoud plegen aan het kunstwerk en dat is de zien. Helemaal boppen bij die pijlen, daar zit, dan lekt het gewoon terug nou. Het is al hier kankergezwel, het is al hier gewoon rotterij. Je kan niet net zien hoe het aan de bovenkant van die spanten is, hoe het onder de bodem. Dus ik had er geen idee van, misschien gaat het daar nog wel harder. En met meer dan een ton onklaaien zoonbob op de stalen constructie kan het nog gevaarlijk wezen. Het kunstwerk is eigendom van Wetterskip Friesland, maar Waterkrekt verantwoordelijk is voor het opknappen is net heel duidelijk. Ik vind het een hopeloze staat. Ik bedoel dat ze het net. Ik zou zeggen, met een professionele mensen bij zo'n Wetterskip, die moeten dit toch zien, die moeten toch. Misschien vinden ze bij het gewone Wetterskip wel dat het, als het op is, is het op. Of wat het voortrot het slopen wordt, of het doet voort. Dat kan best wel zijn. Wetterskip Friesland is nou intern aan het uitzoeken water verantwoordelijk is en wat er aan onderhoud gebeuren moet.